Mooi hè? Ja, geweldig. Ja. Moet er nog wat zeggen? Ah, Nou, dit is dus allemaal dit hebben jullie gisteren allemaal bij elkaar gekregen. Kijk, wat leuk hè? Gisteren hebben we een kerstviering gehad en toen hebben we ook bij de uitnodiging vregen als ze wat eten mee wilden nemen van de voedselbank. En toen kwamen ze daar met een hele grote tassen vol eten. Het idee voor deze actie ontstie naar aanleiding van het thema Samen. Dat de band van CBS Benneweert met dwaande binnen. Samen iets voor een oor betekenen, iets voor een oor dwaan. Hoe kennen we dat dwaan? En toen hebben we echt jongen van, goh, wat kennen wij hier in omjouwing dwaan? En dat het ook voor de band dicht bij huis is, dat het herkenbaar is. En er binnen misschien zelf ik wel bij die het net altijd even goed ha. En nou ja, zo willen we ze echt leren om een oren band te tanken, een orenmeesting te tanken en vooral rond deze tijd van Christ. Jaap Holvast van de Voedselbank kwam naar Boamert en nam de jeften in ontvangst. En de band hopen hem mee inladen. Nou, het is geweldig. Als die komst en de band juist en het enthousiasme van de leerkrachten uitstralen naar de band. Een supermooie actie. Complimenten voor de leiding en voor de band. De band ben al een mooiskof dwaande met het onderwerp en ben haar heel bewust dat net Elsenien het altijd makkelijk had. Ik vind het zelf net zo leuk, want ik krijg ook nog eten, maar ik kan het mezelf net voorstellen als ik net nog eten zou krijgen. Ja, als ik dan weer rondje, dan denk ik wel even van, dan gaan wij het hier maar altijd weer goed. Daarom binnen ze grutsk op haar een actie. Ja, dat vind ik wel goed, want dan denken die orenmeesten die net zoveel geld hebben, die denken dan ook dat orenmeesten ook aan hun denken. Ik vind het wel heel goed wat we gaan doen, misschien al, want iedereen krijgt steeds maar een kans. Want we hoeven net zoveel te jan, iedereen een beetje en een hartvolle al, dus ja. Ik ben er wel trots op en ook op de meesten, op ons gezin, op de familie, op ons dorp, degenen die alleen mij aan dienen. Ook de voedselbank is dankbaar en kunnen mij de producten waar een soort mensen helpen. Deze producten worden binnen de voedselbank weer verdeeld. Dus ze komen in de pakketten terecht van uw klanten. Nou, dat hier dan een 200 personen wekelijks. En wordt er aangevuld. En het is natuurlijk een extraatje erbij bij de basispakketten die ze krijgen. Zo, helemaal goed.